De psalmen. Psalm 108. Een lied. Een psalm van David. Mijn hart had rest, o God. Mijn hart is vast. Ik zal zongen en spelen. Kom, mijn glorie. Kom, lieren en harpen. Ik zal het mornsreë wekker zongen. Ik wil jou loofje, Heer, bij de volken, bij de naties jou bezongen. Want heeg als de hemel is jou gunst, on de wolken ta jou trouw. Let jou heegheid God vier boppen de hemel rezen, jou glorie mij de hele eerde omvimje. Dat jou beminden redden worden, help mij jou rechterhand en jou us antwoord. God had dit in zijn heiligdom sprutsen. Ik zal triomferen en zich hem verlatje. De vlakte van Sukkot zal ik verpatje. Gilead is minus, Manasse is minus. Ephraim is mijn helm, Juda mijn commandostaaf. Moab broek ik als waskkom. Op Edoms groen smiet ik mijn skoer. Oer Filistea klinkt mijn oerwinnersrop. Waar brengt mij naar de verste stad? En waar leert mij ont in Edom? Binnen jou het net God, dezelfde die us verstitten heer? Zullen jou, God, net mij us legers de strijd ingaan? Breng us help tjene vijand, want meeske help had net te beschutten. Mij God zullen wie helde dieren dwaan, hij zal us vijanden verwaartje. Psalm 109 voor de dirigent van David, een psalm. God, wat mijn lofta komt, houdt jou net stil, want ze hebben een kweerde en valske moeletje in mij opsquat. Mij een tonge vol legens has het in mij sprutsen. Mij woeden vol haat mij besingelen en mij zonder recht bestreden. Als dank van mijn leefde hebben ze mij aanklagen, wilst ik voor haar bid. Ze hebben mij kweer voor goed verhielde en haat voor mijn leefde. Sturen verkeerdingen op hem aan, wat er zijn, en liet aan zijn rechterhand een aanklager staan. Voor het recht moet er schuldig bevonden en zijn bidden moet hem ta zonde rekenen worden. Hij moet zijn dagen net volmaatje kennen en een oor moet zijn ambt oornemen. Zijn ben moet wezen worden, zijn vrouw widow. Zwalkers moeten zijn ben worden, zwalkers en biddlers, al maar opjagen uit haar brekvolle gewenten. Let de uitzoeker nader je al wat er had. Let vreemden roof je al wat er bezit. Geen meeske moet langer goed voor hem wezen. Zelfs zijn weesben moet geen een begrutjen mij hebben. Verdielging moet oer zijn nijteem vallen en zijn namen vergeten wezen bij het komend geslacht. Let de Heere het kweer van zijn voorvaars in aandenken houden en let zijn memmes zonde net uitvagen worden. Het kweer van die mensen moet de Heere altijd bijbluwen, maar haar aandenken op aarde moet er verdilgen. Zo moet het hem zelfs vergaan, om ter aan geen meilijn tochten, maar een arm en ellendig man achtervolgen, een met een brutsen hert de dee injagen. Hij hoorde van de vlok, liet die dan oor hem komen. Hij woe van jen zegen witte, liet die vier van hem bloeien. Hij sloeg de vlok als een mantel om hem heen, en die krong als wetter in hem del, als olie in zijn bonken. Liet de vlok de liefdracht wezen die ter aandacht, de mulriem die ter altijd om had. Liet dat het leen wezen dat de Heere mijn aanklagers jouwt. Hard dit kweer van mij spreken. Maar jou, Heere, mijn God, doch mij zat jou ere vreget. Raad mij omdat jou gunst zo goed is, want ik ben ellendig en arm en mijn hart is slim bezeerd. Ik word wij als een vlechtig skaat en als een springhwanne word ik aaskodde. De knibbels knikken mij van het verstjen. Mijn lichaam is beklonken en uitmurgelen. Ik ben de meesken een reden ta smaad. Ze skothol je als ze mij zogen. Help mij dan, Heere, mijn God, en raad mij goed gunstig dat jou binnen. Let die meesken weten dat dit jou haan is,
dat jou dit dien have, Heere. Let haar vlokken, als jou maar zegen je. Let haar verblikken, maar let jou tjinner blied wezen. Let mijn aanklagers mij smaad kleid worden. Let haar de mantel van de schande omslaan worden. Ik dank je de Heere tegen mij mijn moele, en ik breng hem hulde dat elk het jet. Want hij stiert aan de rechterhand van de erme, en redt hem uit de macht van de rechters. Psalm 110 van David, een psalm. Dit weer de godspraak van de Heere aan mijn Heer. Gaan zitten aan mijn rechterhand, ont ik van dien vijanden die een voetbankmeidje. De scepter van jouw macht, mij de Heere jou aanrekken uit Sion wij. Heers je middenmank jouw vijanden. Jouw volk stiert kleer de dijs dat jouw macht schijn litte. In hillige pronk stiert de jonge rein voor jouw ree, als de dauwe uit de skutte van de dagen. De Heere had zwart en het komt hem net te mooien. Do bist voor eeuwig priester op een wijze van Melchizedek. De Heer stiert aan jouw rechterhand, no te pletter ter koningen, als zijn grieme losbarst. Hij ruchtet de volken, beschiddet de landen mij lieken, te plettert koppen op het wierde veld. Hij drinkt onderwijs uit de beek, dan kan er de holle vertillen. Psalm 111. Halleluja. Ik dank je de Heere mij het hele hart, in de roente van de frommen en in de geerkomsten. Grut binnen de dieren van de Heere, die ter blied mij binnen hebben der ondervinding van. Verheven en heerlijk is zijn dwaan en zijn gerechtigheid bestiert voor eeuwig. Mij zijn wonders had er namen maken, goed gunstig en barmhartig is de Heere. Die ontzag voor hem hienen had er eten joen en altijd denkt er aan zijn verboen. Hij had het volk zijn machtsdieren vele litten, doet er haar het erfskip van de heidenen joeg. Wier en recht binnen de werken van zijn handen, betrouwd binnen al zijn wadderingen. Voor eeuwig en altijd staan ze vast. In trouw en oprechtens matten ze dien worden. Zijn volk had er verlossing beschikt. Zijn verboen haar voor eeuwig oplein. Zijn naam is heilig en ontzaglijk. Ontzag voor de Heere is het begin van de wijsheid. En al wat dat had, zocht het goed. Zijn lof zal eeuwig bestaan. Psalm 112. Halleluja. Hoe gelukkig is de man die ontzag had voor de Heere, en blijd is mij zijn geboden. Zijn naam zal sterk wezen in het land. Het geslacht van de frommen wordt zegenen. In zijn huis is grote rijkdom, en zijn gerechtigheid keert altijd terug. Voor de fromme is er een licht in het zuster, genedig, barmhartig en recht. Een goed meisje wit van jaan en uitlenen, en hij bewattert zijn zaken zat het jet. Hij zal in der eeuwigheid net wifje, en de rechtvaardige bloed in onschen. Kweellaster is er net bang voor. Zijn hart is wis in vertrouwen op de Heere. Hij bloedt hem zelfs en verblikt net, onder op zijn tegenstanders delschen mij. Goeder jousk deelt er mij aan de ermen, en zijn gerechtigheid giert altijd terug. Zijn ere en macht winnen hield hij het aan. De verkeerde zocht het en vergunt het hem. Hij knarst op het tosken en jouwt hem aan. Wat zonders begeren, komt niet van teruchte. Psalm 113. Halleluja. Loof je tjenners van de Heere, loof je de namen van de Heere. Heeg te prijzen is de namen van de Heere, van nou aan in eeuwigheid. Van het uiterste eersten aan het vierste westen is de namen van de Heere te loven. Boppen alle volken is de Heere verheven, en zijn heerlijkheid is boppen de hemel. Waar is als de Heere uw God, in de hemel of op de aarde, die in de hechte zijn troon had en in de lichte delsjocht, die de zwakke oorrein helpt uit het stof en de erme omheeg helpt uit het sliek, die hem plak jouwt jonken de eelje van zijn volk,
die de onvruchtbare huisvrouw wenje liet, als een blijde mem mij ben. Halleluja. Psalm 114. Doet Israël uit Egypte teeg, het skij van Jacob uit een vreemdtalig volk, is Juda zijn heerlijke wente worden, en Israël zijn rijksgebied. Dat zegt de zee en vlechte, de Jordaan ek skrillen te bek, de bergen sprongen als rammen, de heuvels als jonge lammen. Wat wie daaraan zee dat sto vlechtest, Jordaan dat sto te bek skrillest. Waarom bergen sprongen jem als rammen, en jemme heuvels als jonge lammen? Beef je eerde voor het aantlid van de Heere, voor het aantlid van Jacobs God, die de rots in een dobbe verroren, en de balsteen in een wetterwelle. Psalm 115. Net us, o Heere, net us, maar jouw naam komt ere ta, om jouw gunst en trouw. Waarom moeten de volken zeggen, waar is dochs haar God? Us God is in de hemel, en hij docht wat er wil. Haar goden binnen zilver en goud, droeg meeske handen makke. Ze hebben een moele, maar praten het. Ze hebben eigen, maar sjoggen het. Ze hebben eren, maar jaren net. Ze hebben een noos, maar roeken net. Ze hebben handen, maar taasten net. Ze hebben voeten, maar rennen net. Ze jouwen geen lood met haar kiel. Die haar makke hebben, moet worden als zij. Mij elk die op haar vertrouwt. Maar Israël vertrouwt op de Heere. Hij is haar help en haar schild. Het huis van Aaron vertrouwt op de Heere. Hij is haar help en haar schild. De Godvrezende vertrouwen op de Heere. Hij is haar help en haar schild. De Heere denkt aan us. Hij zal u zegenen. Hij zal het huis van Israël zegenen. Hij zal zegenen die ontzagga de litsen en de grutten. De Heere mij jem aanwinnen litten, jemme en jem ben. Zegene binnen jem troch de Heere, die het hemel en ierde schepen had. De hemel is de Heere sinnes, maar de ierde had er de meesken joen. Net de derden zullen de Heere loofje, net een van haar die in de stilte del zonken binnen. Maar wie wollen de Heere prijsje, van nou aan en in eeuwigheid. Halleluja. Psalm 116. Ik heb de Heere tegenleef, om ter naar mijn smeken harket, om ter het eer naar mij geaden had, zal ik hem aanroepen mijn leven lang. Bannen van de deur wienen om mij heen spant, de angst voor het derde rijk vleeg mij aan, in druk en draven skam ik zuiver om, maar ik roep de Heere bij de namen, o Heere, red mijn leven. Gnedig en rechtvaardig is de Heere, en barmhartig is uw God. De Heere hoorde te eenvoudigen. Ik weet er min aan te, maar hij had mij verlost. Kom weer te rest, zeg ik te mijzelf, want de Heere had die goed dien. Omdat jou mijn lippen vrijschot hebben van het deur, mijn eigen van trinnen en mijn voeten van stroffelien, daarom kan ik bij de Heere in en uitgaan in het land van de levenden. Ik hier vertrouwen, al zei ik, oh wat ben ik daar ellendig aan te, en al tocht ik mismoedig, alle meesken vallen mij aan. Wat zal ik de Heere nou veromdwaan voor alle goeds dat er mee dien had? Heeg til ik de beker van het heil, en roep de namen van de Heere uit. Ik betel je de Heere mijn geloften, en dat voor het eeg van het hele volk. Te duur is in de eigen van de Heere, de deur van zijn gunslingen. Ik ben ommers jouw tjener, Heere, jouw tjenstfeind, een zoon van jouw tjenstvaam. Daarom hebben jou mijn boeien te brutsen. Aan jou breng ik een dankoffer, en ik roep de namen van de Heere aan. Ik betel je de Heere mijn geloften, en dat voor het eeg van het hele volk. In de voorhaven van het huis van de Heere, in dien vermidden Jeruzalem. Halleluja. Psalm 116. Loof je de Heere alle volken. Verheeg je hem alle naties. Want machtig is zijn gunst oer us, en de trouw van de Heere is voor eeuwig. Halleluja.
Psalm 118. Dank je de Heere, want hij is goed, eeuwig door het zijn gunst. Israël moet zeggen, eeuwig door het zijn gunst. Het huis van Aaron moet zeggen, eeuwig door het zijn gunst. Al wat ontzag voor de Heere had, moet zeggen, eeuwig door het zijn gunst. In de benauwdens roep ik aan de Heere. De Heere had mij antwoorden en mij rom te doen. Als de Heere van mij is, ben ik net bang. Wat kunnen mensen mij aandwaan? Als de Heere mijn helper is, dan zoek ik op mijn haters del. Het is beter bij de Heere te schooljen als op mensen te vertrouwen. Het is beter bij de Heere te schooljen als op mensen van onschijn te vertrouwen. Allerhande volken heen en mij besingelen. In de naam van de Heere heb ik ze verslaan. Aan alle kanten heen ze mij besingelen. In de naam van de Heere heb ik ze verslaan. Als bijen heen ze mij besingelen, maar als een 12 uur binnen ze uitgaan. In de naam van de Heere heb ik ze verslaan. Ze heen en mij zo stomt, dat ik voel omtrent. Maar de Heere had mij bijstaan. De Heere is mijn kracht en mijn lied. Hij is mijn redder worden. Er is luide jubel en triomf in de tenten van de rechtvaardigen. De rechterhand van de Heere is heeg verheven. De rechterhand van de Heere doet machtige dieren. Ik zal net sterren, maar libje en vertellen wat de Heere dien had. De Heere had mij kastijd en werkastijd, maar net onder de oorjon. Doch mij de poorten van de gerechtigheid open. Ik wil erin om de Heere te danken. Dit is de poorten naar de Heere. De rechtvaardigen mij der te ingaan. Ik dank je jou dat jou mij antwoorden ha, en dat jou mijn redder worden binnen. De steen die de bouwlui wij dien heen, die is nou de hoeksteen worden. Dat is zo komen terug de Heere, en een wonder is het in uw eigen. Dit is de dag die de Heere maken had. Om hem willen we jubelje en blijd wezen. Och Heere, jou is uitredding. Och Heere, dat het u slagje mocht. Heeg de prijzen is dit komt in de naam van de Heere. Wie wensen je me heil uit het huis van de Heere. De Heere is God. Hij leert het voor uw dagje. Be nou het feestoffer met touwen aan de gwannen van het altaar. Jo binnen mijn God, en jou wil ik dank je. Mijn God, heeg wil ik van jou opjaan. Dank je de Heere, want hij is goed. Ja, eeuwig door het zijn gunst.